Ik zie hier in Buren bij het start- en het eindpunt van de fietsvierdaagse. De meesten die ken je kiezen voor een fietsroute van 34 of 70 kilometer. Mooi pot, maar Esther. Kom eens in. Kom maar. Goedemorgen. Goedemorgen. Goeie Groninger. Nee, Brabander. Brabander, helemaal hier naar Friesland voor deze fietstocht. Ja, ieder jaar. En u fietst hem niet alleen. Nee, U heeft... dit is Pammy. Altijd is je erbij. Altijd is hij erbij. En hij is nu 9 jaar oud. En hij gaat altijd mee. Dat is de support die u nodig heeft onderweg? Ja. Nee, wij gaan niet zonder. Fiets je 34 of 70 kilometer je wordt? 37. Wat maakt het deze fietsvierdaagse nou zo mooi dan? Het enthousiasme van de deelnemers over de natuur hier in het noorden. Heel veel deelnemers komen ook uit andere delen van Nederland. En heel veel deelnemers komen dan ook gewoon elke keer weer waarom. Voor de 25e keer. 24e keer al, van de 26 dat het organiseren is. Ja. Onvoorstelbaar. Ja. Die zwager die komt helemaal uit Utrecht bij. Komt alle hierheen. En dan fietsen we de keren. Wij hebben ook meestal nog doen. Wij zullen ook meestal in uit, Joert. Naar de helft. Uiteinde. Nou, van de dag dat we weer aankomen, maar een bakje koffie en zo. Jo, je nou al uit naar het bakje koffie en dan dat fietsen, dat jij er een beetje bij. Dat fietsen, dat moet ik doen om bij dat laatste bakje koffie te komen.